Yo, Vaco Gamers, Lars hier en welkom bij een gloednieuwe aflevering van Who Wants To Be? Ah, rijke tata. Ik wil vandaag weer eens een keertje een rijke tata worden, want ik dacht, als ik nou gewoon een miljoen win in deze game, dan koop ik voor het miljoen een eerste de beste vliegticket naar de Zuidpool, ga ik daar gezellig met de penguins chillen, want het is hier echt niet om uit te houden. Deze kamer is zo'n beetje 35 graden, mijn ventilator werkt echt voor geen ene meter hier, dus ik wil hier zo gauw mogelijk weg. Hoe gaan we dat oplossen? Dat gaan we proberen door een special edition van Who Wants To Be A Rijke Tata te spelen. Namelijk de videogames editie. Oftewel, we gaan videogame vragen krijgen die ik waarschijnlijk helemaal niet weet. En waarschijnlijk is dit ook ontzettend dom van me en ga ik nu geen miljoen winnen. Kan ik niet naar de Penguins en moet ik de rest van mijn leven hier in deze veel te hete opnamestudio blijven hangen. Is niet fijn, maar als het me lukt, dan mag ik ook echt trots zijn op mezelf. Ik wil hier echt weg. Het is hier veel te warm. Ik wil hier niet zijn. Geef me een miljoen. Nu. Of een half miljoen. Ook goed. Let's play. Goed plan. Een kwart miljoen. Ben ik ook tevreden mee. Kom je ook wel op de Zuidpool voor. Oké. Medal in Honor Games. In de juiste volgorde zetten. Oh shit. Weet ik veel. Zo. Ik heb 1 Medal of Honor gespeeld. Ah, het begint al bij de Rising Sun. Die is goed. Ik heb hem eentje omgewisseld. Hey, die is goed. Dit begint fijn. Oké, de Medal of Honor games zijn niet echt mijn games. Ik heb ooit eens een keertje Medal of Honor Spearhead gespeeld. En dat was volgens mij een uitbreiding van Allied Assault. Dacht ik. Alleen op een gegeven moment kon die niet meer installeren. Want de installatie-cd wilde niet de geluiden van de vliegtuigen op mijn computer zetten. En toen dacht de game van ja, dan ga ik gewoon helemaal niet beginnen. Gewoon helemaal niet. Gewoon echt niks. Normaal gesproken zou je zeggen van nou, is niet zo erg als de vliegtuigen er niet in zitten. Nee hoor, de game wilde niet meer. Let's play Who Wants To Be A Kauwe Tata. I wanna be a Kauwe Tata. Ik heb trouwens geen drink ergens neergezet. Ik heb geen drankje meer. Ik heb geen water meer. Super dom. Het is 35 graden, het is veel te warm. Eigenlijk. Aragorn's Quest is a game featuring... Aragorn's Quest is een game met karakters uit welke fantasy serie? Lord of the Bracelet, Lord of the Rings, Lord of the Earrings of Lord of the Necklace. Zullen we het op Lord of the Rings houden? Aragorn? Volgens mij zit hij in Lord of the Ring. Niet in Lord van de Ketting. Daar zit hij niet in. Toch? Lord of the Ketting. Misschien wel een goed idee om dat te gaan maken. En als je dan Lord of the Ketting maakt, dan word je daarna multimiljardair. En kan je alsnog naar de Zuidpool. Oh, goed idee. James Caan. Zit in de game Sonny Corleone. What the fuck? James Caan. Zit... Reprises? What the fuck is Reprises nou weer voor woord? Dat ken ik niet. Het gaat in ieder geval over zijn rol uit 1970 als Sonny Corleone in welke game uit 2006? The Godfather, Manhattan, Cabaret of Sunday Night Fever. Nou, er is er maar eentje die je kent die Corleone's bevat, dat is The Godfather. Hey. I'm gonna make you an offer, you cannot refuse. Super slecht. Maar er zit er ook net zo'n haar, zie je dat? Super irritant. Ik baal vandaag. In welke game is het ultieme doel om de God King te verslaan? Fruit Ninja, Infinity Blade, Flight Control of Cut the Rope. Hoe de flipping flippo moet ik dat weten? Ik speel nooit spelletjes op mijn telefoon. Zullen we een hulplijn inzetten? Misschien wel slim. Laten we het publiek vragen. Hopelijk weet het publiek veel over mobiele spelletjes, want ik weet er namelijk echt helemaal niks van. Let's see if you can help. Audience, als jullie het weten... Fruit Ninja, daar zit helemaal geen eindbaas in volgens mij. Infinity Blade, nooit gespeeld, zou het meest logische antwoord zijn. B zou ik zeggen, bij voorbaat. Nu, B. Flight Control, nee. Cut the Rope, ja hier zie je. Super dom. Ik had gewoon even na moeten denken. Cut the Rope, hoef je alleen maar touwtjes door te knippen. Dan hoef je ook geen vijanden te verslaan. Infinity Blade. That's the right answer. Ja, dank u. Als 71% het zegt, dan zal het waarschijnlijk wel de waarheid zijn. Hè? Ik haat dit haar! Ik moet naar de kapper. Super irritant. Oké. Welke Wii game heeft een Last One Standing and Strike a Pose mode? Red Steel, Just Dance, Pictionary of Need for Speed Carbon. Ja, ik denk persoonlijk dat dit Just Dance is. Want daarbij moet je staan... En je moet een positie aannemen. Toch? Lijkt me logisch. Red Steel? Nee. Pictionary is gewoon een tekeningetje maken. Daar hoef je ook niet bij te staan. Niet voor Speed Carbon? Nee. Just Dance. Bam! Je moet af en toe eens een beetje gokken in het leven. Heb ik trouwens al genoeg geld om naar de Zuidpool te gaan?
500 euro, nee. Daar kom je voor tot Zuid-Spanje, denk ik. Met een beetje mazzel. Wie is het hoofdkarakter in de Half-Life series? Gordon Freeman, Alec Lemas, Barley Blair of Mark Relati? Volgens mij is dat Gordon, toch? Gordon Freeman? Half-Life? Hé, dat heb ik 1000. Voor 1000 euro kom ik in Nigeria? Misschien? Hoeveel kost een vliegticket naar Nigeria? Kan iemand het even uitzoeken? Want we moeten steeds verder naar het zuiden gaan, hè? Kijk, met 500 euro kom je wel in Spanje. Dat is niet zo moeilijk. Maar met 1000? Je moet namelijk weer een zee over. Dat is best wel ver. You can't lose money on this quest. Oh, jawel. Oh, jawel kan ik mijn geld kwijtraken. Oh, daar gaan we. Welk karakter wordt ingesproken door James C. Burns in Call of Duty Black Ops? Sergeant Mario Draper, Sergeant L. Baker, Sergeant Frank Woods of Sergeant Terry Taylor? Ik heb Call of Duty Black Ops nooit gespeeld. Ik ken geen enkele van deze mannen. Als ik zou moeten gokken... It's up to you. Ja, it's up to me, dat weet ik. Als ik zou moeten gokken, zou ik zeggen Sergeant Terry Taylor. Van Sergeant Frank Woods doet me te veel denken aan Frank Underwood, het House of Cards. Mario... Lijkt me niet, het is een Amerikaans spel. Nee. L. Baker zou ook kunnen. Ik moet een vriend bellen. En ik moet hopen dat die vriend D zegt. Want als die vriend niet D zegt, dan ben ik echt gewoon zwaar de lul. Dan moet ik mijn vriend volgen. Mm-hmm. En dan moet ik mijn eigen instinct laten gaan. Persoonlijk zeg ik D. Maar het wil ook nog wel eens voorkomen dat die eikel niks zegt. Gewoon echt geen antwoord geeft. Daar heb je ook helemaal geen ene hol aan. Maar je bent wel je lifeline kwijt. D. Frank Woods. Nou, ik moet hem volgen. Zal wel moeten. Ik heb verder niet zo heel veel afgezien van mijn eigen instinct. Sergeant Frank Woods. Geen idee wie die vent is, maar... Hey! Maar goed. Voor 2000 euro. Zit je daarvoor in Zuid-Afrika? Zou wel lekker zijn. Dan hoef ik alleen maar een klein stukje te zwemmen. En dan ben ik op de Zuidpool. Dat is goed. Ik wil naar de Zuidpool. Poepidipoepidipoem. Kom op. Vraag voor 4000 euro. Daar kom je toch wel mee op de Zuidpool. Oh nee. Oh god, daar gaan we weer. Wat was de naam van de tweede update van Infinity Blade? Wat hebben ze met Infinity Blade vandaag? The Final Countdown, The Eternal Struggle, The Deathless Kings of the Perennial Flowers. Hoe de fuck moet ik dat weten? Ik heb deze game nooit gespeeld. Final Countdown lijkt me niet. Dat is een liedje. Ik ga er twee weghalen, twee foute antwoorden. En dan ga ik gokken. Boom. Infinity Blade, ja, dat moet toch wel de Deathless King zijn. Dat moet haast wel. Als het niet zo is, dan klopt er iets niet. Hey! Ik moet vaker gokken. Helemaal goed. Ja, kans van 1 of 2 is niet zo heel erg groot natuurlijk, hè. 4000 euro, ja, daar zit je wel voor. In ieder geval op de boot richting de Zuidpool. Dan ben je tenminste onderweg. Als ik 8000 heb, ben ik er zeker. Dan ben ik gewoon happy hier en vind ik deze hele aflevering geslaagd en dan kan ik naar huis. Dat is mooi. Oké. De originele Blood Rain game, uitgekomen in 2002, speelde zich af in welk decennium? 1960, 1990, 1930 of 2020? Ik heb nog nooit van die hele game gehoord. Ik wist niet eens dat die bestond. Hey, oké, logisch nadenken. Logisch nadenken. Ik weet dat ik daar vaak de fout mee inga, maar ik ga het gewoon proberen. 2002. Wat vonden mensen in 2002 hip? In 2002 vonden ze 1990 niet heel erg hip. Want dat was namelijk net gebeurd en dat was allemaal stom. Dus dat vonden ze waarschijnlijk niet tof. 1930 zou kunnen. Blood Rain 1930, Tweede Wereldoorlog zou kunnen. 1960 kan ook. Maar is minder logisch. 2020. Ik denk persoonlijk dat ze in 2002 heel graag in 2020 hadden willen leven. Dus ik ga voor 2020. Lijkt mij tof. De toekomst is cool. De toekomst is hip. Wat? Jawel, is wel een goede antwoord, man. 1930. Ah! Stom. Stom. Ah, ik heb toch 4000 euro. Nee, dat heb ik niet. Ik heb een... Hoeveel heb ik? 1000! Nee! Ik had heel veel geld. Ik had heel boel veel geld. Oh, daar zit ik nog eens uit Spanje. Daar is het ook warm.
Ik wil niet naar Zuid-Spanje. Zuid-Spanje is helemaal niet fijn op dit moment. Vaco Gamers, als jullie mij toch steunen in mijn quest naar de Zuidpool, doe dan zeker eventjes een like op deze video. Zou super tof zijn, want het is hier totaal niet om uit te houden. Ik ga proberen of dat ik misschien op in mijn diepvries kan gaan zitten of zo. Misschien ook wel lekker. Is het in ieder geval ook koud. En hopelijk zie ik jullie de volgende keer weer terug bij een gloednieuwe video hier op Vaco Games. Mazzel!